In deze aflevering laat ik je zien hoe je die onderkanten echt strak krijgt en waar je op moet letten zodat je schilderwerk veel langer goed blijft. Je krijgt een paar technische dingen uitgelegd die vaak worden overgeslagen en aan het einde van deze aflevering zit een verborgen level, iets wat je waarschijnlijk niet verwacht en wat ik nog nooit eerder heb gemaakt. Ik geef je straks de code daarvoor. Wil jij dat jouw schilderwerk er ook zo netjes uitziet? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Wijze Nol. Ook te vinden via social media. Wijze Nol, voor het beste schilderwerk. Hey, dit is een van de beginnersfouten die heel veel klussers maken en daar moet je even goed op letten. En ik zie dit ook helaas ook wel bij heel veel schilders, maar hier moet je even aan denken. Als je hier naar kijkt, dan zie je dat die lijn, die hoek, is veel te scherp. Kijk, ik zal hem proberen wat dichterbij te zetten. Je ziet dat die hoek echt veel te scherp is. En kijk nou eens eventjes mee naar deze ronding. Hier zie je dat die veel mooier afgerond is. En op deze manier zie je ook dat die verf ook veel mooier erop blijft. Nou, wat moet je nou hier doen? Je moet zorgen dat je deze wat ronder maakt. In een hoek van 45 graden. Je kunt hem alleen niet heel erg rond gaan maken. Omdat het qua stijl van het raam niet heel erg rond moet gaan worden. Omdat ja, dan mis je een deel van de stijl hoe die eigenlijk gemaakt is. Maar dit is echt veel te scherp. En dan moet je gewoon even naar kijken van hoe krijg ik dit rond. Dus dan gaan we even met een krabber gaan we dit wat ronder maken. En dan wat mooier schuren. Zodat het beter over elkaar heen gaat en dat het, de ronding mooier is. En dan zul je ook zien, want hier zie je ook dat die hoeken veel sneller kapot zijn gegaan dan als je op dit gedeelte gaat kijken. Dus we gaan deze even afronden en dan maken we wat mooier rond. Het volgende ding wat je even op moet letten is, hier zijn meerdere kleuren gebruikt. Dus we zijn ooit begonnen denk ik met bruin, toen wat groen, blauw en rood. En op zich, als je hier naar kijkt, dan zie je dat die verf nog hartstikke goed is wat erop zit. Alleen we gaan dit nu omzetten naar een witte kleur, een lichte kleur. Dus het is wel belangrijk dat je zoveel mogelijk weghaalt. Ik ga dit even goed uitschuren, maar hier zie je dat het gewoon nog hartstikke goed is. De verf zit er nog goed op. Het heeft heel weinig zon op dit gedeelte. Dus wat ik met name ga doen, je kunt twee dingen doen. Je kunt of alles kaal maken en dan moet je 3-4 lagen opbouwen. Of als het echt nog goed is, dat je dan alleen maar het gedeelte doet wat goed is. Als je gaat schuren, dan, omdat dit gedeelte nog hartstikke goed is, kan je er ook voor kiezen om te zeggen van ik ga dit schuren met P150. Dus dit heb ik met P150 geschuurd. Prima om te doen. Kijk, je kan ook zien hoe dat eruit ziet met P150. Maar wat ik daarna heb gedaan, is hem nog wat fijner uitschuren. Dus daarna heb ik P320 gebruikt. En dan zie je hier, als je hier naar kijkt en je kijkt hiernaar, dan zie je toch het verschil tussen P150 en P320. Dat wordt allemaal veel mooier, wat gladder allemaal. Ik ga hier de Wijze Nol SDT Ultra grondlak ga ik op aanbrengen. Maar dan zie je als die ondergrond mooi glad is, dat die grondverf straks ook veel strakker erop komt. En daardoor vloeit hij ook net even wat mooier. Dus dat is belangrijk om te doen, dat je wel alles gaat gronden. Want je gaat overzetten naar een andere kleur. En ga niet in één keer aflakken, maar ik zet hem echt altijd in de grondverf, zodat je in ieder geval een goede laag erop hebt aangebracht. Met een krabber haal ik eerst het meest ruwe deel van die rand weg. Die hoek is vaak scherp of beschadigd en als je daar direct met schuurpapier op gaat, trek je je papier zo kapot. Door eerst te krabben haal ik de scherpe rand eraf en breng hem alvast een beetje in model. Je hoeft hem nog niet perfect rond te krijgen. Het gaat erom dat de scherpe rand eraf is. Daarna begin ik met P60. Die gebruik ik om de vorm verder te corrigeren en de rand geleidelijk rond te maken. Ik probeer daarbij niet op één plek te blijven hangen, maar de hele lengte gelijkmatig te pakken. Vervolgens stap ik over op P150. Dat is om de grove krassen van de P60 eruit te halen en de ronding al wat strakker te krijgen. Je ziet dan dat de rand al een stuk netter oogt. Ik schuur met een klosje erachter, zodat de druk beter verdeeld wordt. Hierdoor zal het geheel strakker worden en krijg je die randen nog wat mooier in model. Het laatste stukje werk ik met de hand af om de ronding wat zachter en natuurlijker te maken. Tot slot ga ik nog wat licht overheen met P320. Zo maak ik de ondergrond mooi glad en zorg ik dat hij klaar is voor de volgende verflagen.
Als je dus in meerdere stappen schuurt, zal je zien dat je een mooie gladde ondergrond krijgt, zodat je een goede basis hebt voor je verf. Kan jij genieten van deze tips? Laat het mij vooral zien met een duimpje omhoog. Dat is toch het minste wat jij kan doen om mij te helpen. Heb ik ook dit deel eraf gehaald, omdat ik de kleuren te veel over elkaar vind gaan en dan zou je wat bij moeten plamuren. Dus ik heb zoiets van, ik haal dit gedeelte helemaal eraf. Dan heb je een mooi vers stuk hout. Deze is nu mooi rond en die loopt nu gelijk mooi met deze door. En dan kun je dan in eerste instantie bijvoorbeeld als je gaat gronden, dat je zegt, hey, ik grond eerst dit gedeelte, heeft hij al een keer gehad en kan ik hem vanaf daar verder oppakken. Dus deze is mooi rond. Ik ga alleen nog de randen langs het glas even schoonmaken, dat dat wat strakker wordt. En dan kan ik hem straks afplakken met de kiptape 3308, zodat ik die randen wat strakker en mooier ga krijgen. Het is wel belangrijk dat je even heel secuur ook navoelt met je handen of die mooi glad is. Want als jij denkt van, hé, ik voel hem hier nog iets of ik voel daar nog wat, dat je nog even secuur naloopt, omdat dit natuurlijk de meest kwetsbare delen zijn. Voor dit is niet zo heel erg, maar voor dit vind ik het altijd wel belangrijk dat je de onderkanten mooi rond maakt. Even voelen of die mooi glad is en hoe gladder jij hem hier nog uit kan schuren. Ik heb dit met P60 gedaan, daarna nog 150 en dan nog eens een keer 320, zodat dit mooi glad voelt. En dan zul je ook zien dat je met het gronden de vezeltjes die er nog in zitten veel minder zullen zijn. En ook veel mooier strakker gaat krijgen, zodat je straks bij het opbouwen van je verflagen allemaal net even wat mooier en wat strakker is. Met een scherp mesje haal ik eerst alle overtollige verf van het glas. Dat doe ik zodat de rand straks echt strak wordt. Ik ga de randen namelijk opnieuw afplakken met tape om mijn eigen strakke lijn te maken. Als er nog oude verf uitsteekt, krijg je nooit een mooie strakke rand. En dat zou zonde zijn van je werk. Kun je wat met deze tips en wil je jezelf een hoop geld besparen op een vakman? Abonneer je dan hieronder op mijn kanaal en druk op het belletje, zodat je geen schildertip meer hoeft te missen. Je ziet dat de lijnen hier nu mooi schoon en recht zijn. Aan de onderkant is de kit nog goed dicht. Toch kies ik ervoor om deze eruit te halen en opnieuw af te kitten met de Gloss & Paint van Soudal. Misschien vraag je je af waarom ik niet eerst het hout in de grondverf zet. En dat is een terechte vraag. Ik had namelijk wat beeldmateriaal nodig voor een andere video en daarom heb ik op het laatste moment de keuze gemaakt om hier de kit te vervangen. Er zijn heel veel mensen die zeggen dat je de kit niet op kaal hout mag aanbrengen, omdat de kit anders niet zou kunnen hechten op kaal hout. Ik kan je zeggen dat deze kit een uitstekende hechting heeft, ook op kaal hout. Maar ik wist dat deze opmerking zou komen en heb daarom deze vraag bij Soudal neergelegd. Daarom wil ik hun reactie met je delen en meer uitleg geven waarom ik deze keuze heb gemaakt. Hoi John, aan de kit zal het niet liggen. Die behoudt zijn technische specificaties wel. Het gronden zou, zoals je zelf ook al aangeeft, wel beter zijn voor het hout en het schilderwerk. Maar dat is aan jou als schilder. De kit kan dit dus aan. Wat dat betreft zie ik geen probleem. Dus ik laat het verder aan jou of je de discussie op het internet inderdaad wil oppakken. Nou, verder hoef ik inderdaad geen discussie, maar ik wil wel even het volgende aan je laten zien en ook dus de uitleg geven waarom ik gekozen heb om dit op deze manier te gaan doen. Als we gaan kijken naar het kozijn, dan is dit even een doorsnee van een kozijn en daarin zit een stuk glas in. En aan de binnenkant, daar vinden we een stuk kit wat aangebracht is. En aan de buitenkant ook. Aan de buitenkant was het een bruine kit. Ik denk dat het een butyleen kit was. Het leek ook wel een stuk harde stopverf, maar het is een stuk butyleen. En dat heb ik geprobeerd te verwijderen. Nou, dat heb ik zoveel mogelijk eruit gehaald. Je zult gaan merken dat dat heel lastig is om dat er goed uit te krijgen. En je zult vast wel kleine stukjes er nog in houden. Maar haal zoveel mogelijk als dat je kan eruit. Nou is dus de vraag van waarom heb je deze buitenkant niet in de grondverf gezet? Ze zeggen eigenlijk waarom heb je het kozijn niet in de grondverf gezet. Maar je zult zien dat als ik de kit aanbreng, dan zal de kit eigenlijk tussen dat kozijn en het glas moeten zitten. En meer moet je niet aanbrengen. Dus de kit zal alleen maar in die uitsparing gaan blijven zitten. En als je dus gaat gronden, dan zul je dus moeten begrijpen dat je die buitenkant wel in de grondverf kan zetten. Maar die binnenkant, dit gedeelte, ga jij nooit
goed in de grondverf zetten. Normaal gesproken is het glas er niet in, dus dan heb je een sponning die je dan in zijn geheel in de grondverf kan zetten. Dit is natuurlijk alleen het vervangen van de kit. En normaal gesproken was dit misschien ook al geschilderd, dus dan had ik dit gedeelte eruit gesneden en dan had ik de kit eraan gebracht. Ik had ook kunnen zeggen, nadat ik dat kozijn zag met de grondverf en alles erop en nog aan, alleen de kit uitsnijden en opnieuw aanbrengen, kom je eigenlijk op hetzelfde uit. In dit geval heb ik ervoor gezorgd dat ik eerst de verf verwijderd had en toen de kit aangebracht. En je zult wel begrijpen dat ik hier gewoon niet kan gronden. Als ik de kit iets meer had aangebracht, ook op het kozijn, op dit gedeelte, dan zou je kunnen zeggen, oké, de kit hecht dan op dit gedeelte hier, maar eigenlijk is dit veel te dun voor een kitlaag, dus dat gaat sneller kapot. Dus vandaar dat je eigenlijk alleen maar het blauwe deel moet hebben, dat is voldoende. Die hele naad wordt dan gevuld met nieuwe kit. En dan vervolgens zou je dus de buitenkant in de grondverf zetten. Nou kan ik voor de video natuurlijk dit als eerste in de grondverf zetten, alsof het lijkt dat ik het in de grondverf heb gezet. Maar nog steeds zul jij zelf wel begrijpen dat niemand hier goed bij kan komen om dat volledig netjes in de grondverf te krijgen. Dus in mijn geval zeg ik, de kit heeft een hele goede hechting. Die heeft een krachtige hechting om gewoon te hechten aan kaalhout en aan het glas. En daarom breng ik die aan en zal ik gewoon vervolgens daarna, als dit gedeelte allemaal droog is, als de kit droog is, heb ik op dezelfde dag de buitenkant inclusief de kit kunnen gronden. En dan heb je gewoon een mooie opbouw van die verf. En het had dus geen nut gehad om alleen maar dit buitenkant voor het zicht voor jullie dat te gaan gronden. Terwijl iedereen wel begrijpt dat dit gedeelte niet in de grondverf staat en dus ook geen goede hechting zou hebben. Laten we even veronderstellen dat dit gedeelte open stond, dat het glas er niet in zat. Had ik natuurlijk de sponning mee kunnen schilderen. En dan had ik de kit wel aangebracht op een gegronde onderdeel. Maar je zult ook wel begrijpen dat als hier een scheur gaat komen in die kit, dat meestal de kit trekt dan eigenlijk die verf kapot en zit je nog met stukjes hout wat gewoon kaal is en daar komt het vocht in. Dus al met al moet je gewoon rekening mee houden. Zodra je kit aanbrengt en of het nou een gegronde deel is of niet gegrond, zodra jij de kit aanbrengt, dan zul jij, als hier een scheur in komt en al zou de verf aan deze kant nog goed zitten, dan nog krijg je dat in dit gedeelte dan water blijft ophopen en dat de ene dunne laagje verf gaat dat echt niet tegenhouden. Dus je zult altijd bij je schilderwerk controle moeten doen. Is mijn kit nog goed? Zo ja, dan kun je verder schilderen. Is die niet goed? Haal hem dan eruit en dan breng je een nieuwe kit aan en dan gaat het geheel verder goed in de verf gezet worden en dan krijg je het gewoon netjes voor elkaar. Ik maak de kit nog even schoon om de oude zeepresten te verwijderen, zodat de verf een goede hechting krijgt. Je hoeft de kit niet meer te schuren. Je hebt geen speciale primer nodig om dit soort werk te doen. Met de Wijzernol Ultra grondlak heb je een uitstekende grondverf om de verflagen op te bouwen. Je kunt nu enkel dat kale deel in de grondverf zetten tegelijk met de kit. Hierdoor krijgen beide delen al een stuk grondverf en is het gelijk beschermd. Ik heb nu de eerste grondverflaag erop aangebracht. De kit van Soudal heb ik hier aangebracht. Hier zat stopverf in en dat was vrij hard, maar het was nog hartstikke goed. Ik kreeg het alleen wat lastiger uit, dus ik moest er echt eruit halen. Dus het was ook een teken dat het goed zat. Alleen ik moest hem even afkitten, omdat ik deze kitnaad even nodig had voor een ander filmpje. Dus vandaar dat ik hem nu afgekit heb. Wat je wel ziet is dat hij dus nu ook veel mooier rondloopt. Zie je dat? Veel strakker. Er zit wel wat vuil in van andere werkzaamheden die hier opgekomen zijn. Is niet zo heel erg. Wat je wel moet opletten is dat de vezeltjes nu wat harder worden. Die hierop zitten, omdat de verf natuurlijk aan het uitdrogen is. Je moet dus, als je gaat schuren, pak dan even een papiertje die al echt op is. Dit is geloof ik P320 en al een keer gebruikt. Het is alleen puur om de stofjes even weg te halen. Maar eigenlijk moet je helemaal niet gaan schuren te veel, want anders schuur je hem weer kaal en dan komen weer de vezeltjes en zo blijf je bezig. Dus laat de eerste laag
Gewoon lekker erop zitten, niet te veel aankomen. Misschien alleen echt voor die stofjes eraf halen, meer niet. En geef hem daarna een tweede laag. En die laag, die kun je dan gaan schuren. Maar dan schuur je in ieder geval niet kaal meer. Nou, dit ga ik nu even een tweede laag geven. En dan maak ik gelijk dit ook in de grondverf. Als de verf nu droog is, ga ik overstappen naar het schilderen van het raam. Daarom plak ik het glas het liefst eerst af, omdat er meerdere lagen verf opkomen. Hiervoor gebruik ik de kiptape 3308. Deze tape laat geen lijmresten achter en je krijgt er mooie scherpe lijnen mee. Als je goed kijkt naar hoe ik de tape aanbreng, dan laat ik ongeveer 1 tot 2 mm ruimte tussen de tape en de kit. Daardoor schilder je eigenlijk een klein stukje van het glas mee. Dat zorgt ervoor dat je uiteindelijk een hele mooie strakke lijn krijgt. Als je de tape aanbrengt, zorg er dan voor dat je vooral in de hoeken heel netjes en strak plakt. Lukt dat niet helemaal, dan laat ik je zo meteen een klein trucje zien waarmee je die hoek alsnog mooi recht krijgt. Dit is even wat ik je wil laten zien. In deze hoek dan zie je dat het niet helemaal mooi haaks is. Dat kan jou ook overkomen. En wat belangrijk daarbij is dat je een mooi scherp mesje hebt. Ik heb daarvoor dit mesje, die bewaar ik echt alleen voor de tape. Ik heb natuurlijk meerdere mesjes. Deze is wat ouder en dan kan het mesje gewoon vervangen worden. Maar ik bewaar deze alleen maar om de tape mee te doen, omdat die mooi scherp blijft. En wat je dan kan doen, is de lijn die deze maakt, die volgen. En dat betekent dus dat je hier een stukje overtollig hebt. Dus dan plaats je die erop en dan kun je even goed indrukken en dan kun je hem eigenlijk zo wegsnijden. Dat gaan we even doen met de camera eromheen. Zie je? Is die mooi recht. Dus zo kun je dat ook voor de onderkant doen als je dat niet helemaal mooi strak vindt. Zo. En dan is je hoek veel mooier scherp en kun je het ook wat strakker afwerken. Ik ga nu het raam in de grondverf zetten. Je ziet dat ik best wel veel werk met mijn purple penseel. Natuurlijk zou ik dit ook met een grote kwast kunnen doen, maar deze video's zijn juist bedoeld om te laten zien hoe jij dit zelf netjes kunt doen. Zeker als je nog niet zo vaardig bent of als het kozijn een andere kleur heeft, kun je met een grote kwast snel uitschieten. Op deze manier kun je veel gecontroleerder werken en krijg je het ook gewoon netjes voor elkaar. Wat je nu ziet is dat de onderkleur er nog een beetje doorheen schijnt. Ga dat niet proberen om in één keer een hele dikke laag aan te brengen om dat te laten dekken. Breng liever een dunne laag aan en geef hem daarna gewoon nog een tweede laag. Zo bouw je de verf netjes op. De kunst is dat je het raam steeds per onderdeel schildert. Werk rustig stukje voor stukje en zo schilder je uiteindelijk het hele raam. Als deze laag droog is, ga ik met een stukje P320 dat al gebruikt is nog even heel licht over de randen heen. Daarmee haal je de kleine pukkeltjes eruit zonder dat je weer kale plekken krijgt. Daarna kun je, als alles weer droog is, de volgende verflaag aanbrengen. Ik breng hier dus eigenlijk nog een tweede laag aan, zodat die onderkleur minder doorschijnt en het geheel beter gaat dekken. Liever meerdere dunne lagen dan één dikke laag, want een dikke laag kan gaan rimpelen. Met meerdere dunne lagen krijg je uiteindelijk ook veel sterkere bescherming op je ondergrond. Als dat weer droog is, ga ik met P600 schuurmatje het oppervlak nog een keer licht matteren. Daarna is het klaar voor de volgende verflaag. De bovenkant geef ik nog een extra laag grondverf. Die zit nu eigenlijk al voor de 4e keer in de grondverf. Vlak voordat ik naar huis ga of het weekend inga, gebruik ik vaak de laatste 5 tot 10 minuten om juist die kwetsbare delen nog een extra laagje te geven. Daarna heeft het alle tijd om goed te drogen en je schilderwerk wordt er alleen maar sterker van. Nou, ik ga hem nu aflakken. Je ziet hoe mooi rond die is geworden. En nu gaan we de laatste laag doen. Bij de laatste laag gebruik ik even P320 is dit. En met P320 ga ik niet te hard erop schuren. Want kan je misschien eventueel kale stukjes eruit halen. Maar wat je doet is eigenlijk die hele kleine zandkorreltjes die er misschien in de lucht zitten en dan hierop komen. Die haal je er nog uit. Eigenlijk is dat, mag je niet zoveel over spreken, over schuren. Want het is helemaal niet heel veel schuren. Maar die haal je er even uit. Want je voelt ze. Je ziet ze misschien bijna niet. Maar misschien voel je ze wel als je met je hand eroverheen gaat. Die gaan we alleen licht eruit halen. En dan voel je ook wel dat hij daarna ook veel gladder is.
Pak even je schuurpapiertje, haal hem even hier door die tape heen, zo. Want dan krijg je straks dat die makkelijker langs gaat. Dus even zo door die tape heen, precies op die rand waar die mooie aansluiting gaat krijgen straks. Dat is voldoende. Deze er even langs en hier ook. Alleen puur om die pukkeltjes eruit te halen. Geen spannende dingen ervan maken, want anders schuur je alles kaal. En als je dat hebt gedaan, je hebt het mooi kaal, zo mooi glad, je voelt geen pukkeltjes meer. Dan pak je even je P600 schuursponsje en daar gaan we de boel mee matteren, dat die helemaal mat wordt. Dan krijg je straks ook dat die glans net even wat strakker en wat mooier erop zit. Ja, en zo maak je eigenlijk wat mooier je werk, terwijl het is niet heel veel werk om dit nog te doen. Misschien moet je er even tijd in steken, maar uiteindelijk maak je je schilderwerk gewoon wat mooier, wat strakker. Dit is ook natuurlijk veel gladder, waardoor als er water op komt, allemaal wat makkelijker eraf vloeit. En niet zo blijft plakken eigenlijk aan je hele kozijn of schilderwerk. Dus dit is voldoende. Wat we nu nog gaan doen, is de ramen schoonwassen. En als die ramen goed schoon zijn, dan gaan we beginnen met aflakken. Voor het aflakken gebruik ik de Wijzenol SDT Ultra Hoogglanslak. Dit is een gesiliconiseerde verf. In de praktijk zie je dat regendruppels die erop komen eigenlijk als kleine pareltjes bovenop de verf blijven liggen, in plaats van dat ze zich over het oppervlak verspreiden. Voor het schilderen gebruik ik een paar verschillende kwasten. De grote vlakken doe ik met de Futura kwast van Goudhaantje, maat nummer 16. Die gebruik ik eigenlijk altijd voor terpentine verf. Als je binnen met watergedragen verf gaat schilderen, dan gebruik ik meestal de Purple serie kwasten. Maar voor dit soort kleine onderdelen gebruik ik buiten graag de Purple penseel maat nummer 14. Dus grote delen schilder ik met de Goudhaantje Futura kwast maat nummer 16. En voor de kleine delen pak ik de Purple penseel maat 14. Daarmee kun je net wat preciezer werken op de kleinere elementen. Als het schilderwerk klaar is, ga ik de kiptape 3308 verwijderen. Om dat netjes te doen wikkel ik een stukje papier om een stokje en plak daar de tape op. Zo kan ik de tape van het raam meteen daarop plakken en blijft alles netjes schoon. Zodra ik de tape eraf haal, weet de klant ook dat het raam echt klaar is. Je ziet dat de tape er heel makkelijk afkomt zonder dat er lijmresten achterblijven. Ik ga je zo direct de code geven hoe je het geheime level kunt activeren in deze video. Maar vind je de tips tot nu toe handig? Doe dan zeker een duimpje omhoog. En ga je zelf buiten aan de slag met het schilderwerk? Maak dan gebruik van het e-book, zodat je veel fouten kunt voorkomen. De link naar het e-book vind je in de eerste reactie. En dit is uiteindelijk het resultaat. Een mooie hoogglans, een nette ronding op de ondergrond en strakke lijnen langs het glas. Als je deze stappen volgt, zul je zien dat je dit zelf ook gewoon netjes voor elkaar kunt krijgen. Zoals ik al aan het begin al zei, zit er een verborgen level in deze video. En dit is wat je moet doen. Ga naar het tandwieltje op je mobiel of je pc, kies audio track en zet de taal op Klingon. Start daarna de video opnieuw vanaf het begin. Dan hoor je in deze video een extra uitleg met nog veel meer handige tips. Wil je ook nog leren hoe je de oude verf van je muur kunt verwijderen tot dit resultaat? Klik dan de video die in het midden verschijnt. Daar ga ik je alle tips geven hoe ik dat heb gedaan en leer ik je ook nog wat andere technieken hoe je de rest van het raam kunt schilderen zodat je een volledig mooi resultaat krijgt. Laat me in de reacties weten wat je van deze aflevering vond en bekijk het e-book via de eerste reactie. Tot de volgende video. Adios!